Soepketel? Dat is geen soepketel, dat is een pook! Een wat? Achter lawaai ook! Ik vind dat wel leuk, mag ik even kijken? Als je de deur van me openhoudt. Oké? Ja, dat is het fluitje van de set. Jongens, inpakken, want we moeten naar het vlagwerf. Die andere jongens staan ook te wachten. Een rekening, kan je die opsturen naar... Ja, bedankt. Kan je die opsturen naar Kalka? En dan nemen wij wel even nog een paar setjes naar. Je weet waar ze staan. En dan komen we helemaal uit. Oké. Mazzel. Goeie reizen, wees voorzichtig. Mag ik een handtekening? Zeker. Je moet eens meegaan naar een optreden, dat lijkt me wel leuk. Dat zou ik best wel willen. Ja, bij ons in de bus, gezellig. Alsjeblieft, je pen en je doppie. En tot ziens. Bedankt, hè. Dag. Ha, hè. Eindelijk rust. Peter, dat was druk werk. Ja, dat heb ik gemerkt. Heel druk, werkelijk. Mijn broer speelt ook in een popgroep. In een popgroep? Ik dacht dat hij straatzanger was. Nee, dat vond hij maar niks. Veel te koud. En als het regent... Ja, hij denkt dat hij met zijn popgroep nu schatrijk gaat worden. Ik moest een nieuw snoertje voor hem komen kopen voor zijn elektrische gitaar. Ja, maar dat kan straks pas, want ik ben nu even met deze soepketel bezig. Soepketel? Ik dacht dat het een pok was. Een pok? Een pauk. P-A-U-K. Een pauk. Het hart van menig symfonieorkest. Je kunt hier zelfs onweer mee maken. Onweer mee maken? Ach, nou hou je me voor de gek. Geloof je het niet? Nou, dan zal ik het je laten horen. Let op. Echt? Klant. Ik heb het al zo druk. Pien, nergens aankomen. Ik ben zo terug. Weer. Ah ja, we zullen wat muziek in de tent brengen. In het bos van Oterwalen kun je heel erg snel verdwalen. Elke boom is gelijk, want je ziet er enkel eik in het bos van Oterwalen. Oterwalen, verdwalen. Al die eiken lijken reuzen en de knoesten reuzen. Neuzen, een afschuwelijk gezicht, door de bliksem fel verlicht, in het bos van Oterwalen. Oterwalen, verdwalen. Zelfde bomen, zelfde paadjes.
zelfde taken, zelfde blaadjes. In dat bos is het niet pluis, niemand vindt de weg naar huis uit het bos van Oeterwalen. Oeterwalen, verdwalen. Wel, wel, wel. Ik was verdwaald. In een of ander bos of zoiets. In Oeterwalen. Het was heel erg eng. Ja, dat komt ervan als je stiekem in deunendozen gaat kruipen. Ik zal het nooit meer doen, beloofd. Kijk, je bent wel geschrokken. Met muziek kun je stoute meisjes bang maken, maar ook weer heel erg vrolijk. Met muziek kun je eigenlijk alles doen en alles vertellen. Hé, hey, zullen we een spelletje doen? Nou, geen zin in een Ik weet een leuk hoor. Spelletje. Let op. Dit doosje. Welk dier hoort bij deze muziek? Dat moet je raden. En? Slak. Weet het niet. Ach, Pientje, kijk toch niet zo sip. Hé, hey, moeten we eens wat muziek in jouw tent brengen? Hé, kom eens mee. Zal ik je wat laten horen? Hallo, kunt u even wat vrolijke muziek laten horen? Zit dus toch iets achter die deurtjes? Hé, een klant. Ik word hier nog schatrijk, net als die muzikale broer van jou. Ik wil toch wel eens weten wat er achter die... Dag meneer. Jeetje, die zegt. Oh, hallo. Is hij kapot? Kapot? Nee, hoezo? Hij speelt toch prima? Is dat een zilveren blokfluit? Hoe kom je daar bij een zilveren blokfluit? Het is een dwarsfluit. Waarvoor zijn dan al die dingetjes? Dingetjes? Ah, je bedoelt die klepjes. Nou, die zijn, als je die indrukt, krijg je daardoor verschillende tonen. Luister maar. Mooi zeg. Ja, hè? Maar ja, laat me maar. Ik heb nog zoveel te doen, zoveel te studeren. En doe me een plezier, doe het deurtje dicht. Want het tocht hier zo en ik krijg er last van op mijn keel. Eventje. Ja, nou, bedankt hè. Dag. Zouden er nog mannetjes achter die deurtjes zitten? Eens even kijken. Wat voor een raar instrument? Is dat niet een gekke ding? Is zijn de ocarino instrumenten. Klinkt wel helemaal anders als die dwarsfluit van daarnet, hè? Wat de... Ah, jij bent er geweest in bij die dwarsfluit hiernaast. Ha! Is heel waardeloos, waardeloze fluit. Dit is een goede fluito. Enige beste goede fluito in de wereld. Heda! Au! Sorry. Zo, zo. Toch weer aan het rondneuzen, hè, stiekemert? Weet je wat ik denk dat ik doe? Ik denk dat ik jou voor straf in de deunendoos ga stoppen. Nee, niet voor straf in de deunendoos. Ja, in de deunendoos. Hé, Pien, dat meen ik toch niet? Jij weet toch net zo goed als ik dat er in de deunendoos ook hele leuke dingen kunnen gebeuren?
Echt waar? Ja. Probeer het maar eens. Je moet het merken. Echt waar, hè? Geloof me nou. Zo, en dan brengen we weer wat muziek in de tent. Als ik een swingend liedje hoor, krijg ik zo'n raar gevoel van binnen. Zo'n swingend liedje zorgt dat ik de kriebels krijg. Ritme in mijn benen, ritme in mijn kop. Oh, swingend ritme, hou niet. Tikketakke, tikketakke, met mijn hakken. Tikketakke, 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 hou niet op. Soms bij het tikken van de klok begint mijn rechterteen te jeuken. Mijn handen gaan dan heen en weer en op en neer. Ritme in mijn benen, ritme in mijn kop. Oh, swingend ritme, hou die. Tikken takken, tikken takken, met mijn hakken. Tikken takken, tikken takken, tikken takken, hou niet op. Als mijn buurman drummen gaat, dan moet ik in mijn handen klappen. Mijn hele lijf beweegt dan met het ritme mee. Ritme in mijn benen, ritme in mijn kop. Oh, swingend ritme, hou niet. Tikken takken, tikken takken, met mijn hakken. Tikken takken, tikken takken, tikken takken, hou niet op. Tikken takken, tikken takken, met mijn hakken. Tikken takken, tikken takken, tikken takken, hou niet op. Dikke takken met mijn hakken, dikke takken, deunen doosie, haal niet op. Is hij al klaar? Hij is klaar. Het symfonieorkest kan weer onweer maken. Oeh. Met muziek in de tent. Met de muziektent. Denk je dat ik gewoon stoel kan gebruiken? Kalewang, kerel, wat is er nou? Zorg maar voordat er binnen een paar minuten hier is, ouwe muziekgek. Ja, ja. Ik zal het zeggen. Leuke broer heb jij. Was dat mijn broer? Ja. Oh, je broer, hij wil zijn snoer. Waar is het? Dan moet ik vlug door. Hier liggen. Geef nou. En als je nou thuis komt, dan moet je een rustig plaatje voor hem opzetten. Een mooi muziekje, daar zal hij van opknappen. Ga maar gauw. Dat zal wel die jongen niet veel helpen. Dag en Peter, ik kom gauw weer terug. Doe dat. Jij brengt tenminste een beetje muziek in de tent.